Nou, goeie. Goeie. Hoe ben jou aan het wouden? Ik? Ja. Ik ben wat aan het klussen. Oké. Wat sleutelen, wat klussen. Bakje koffie drinken. Ja, ja. Ja, ze hebben mij vroeger geleerd wie werkt zal eten, dus daarom werk ik graag. Maar ken het nog wel, het werk? Nou, ik ga aangaan, hè. Dan krijg ik een auto met een reservetje. Zo werkt dat. Je maakt al wat. Een hele dag stilzitten past net bij mij. Nee. Ik ben een man die maakt een beetje met de handen wapperen. En dat is ja, mijn lust in mijn leven. Hij maakt kleren en dan willen we varen. Friesland weer terug, Nederland weer terug. Dat is het leven. Ja. En boordmeidje is van mij, nou, het zijn 40 jaar al dat ik ermee bezig ben. Ja? Opknappen en dan weer terugkomen. En, nou, de grootste hobby. En nu is wat Walter graag woont, ligt achter huis. Dat is een Gillissen flat van 1,5 meter. Oh, ik nog bol. Ja, ja. En die hebben we helemaal leeg, helemaal stript. Voor een motor in kan naar je tanken. Kabolenkachel, combi, dat we kwamen met kort water haasten. Ja, en verder moeten we erin timmeren. Maar ja, we willen net stilzitten, dus we willen lekker varen. Nou, dan hebben we deze en dan varen we daar maar en dan kunnen we toch nog wat zien van Nederland. En nou ja, we zijn wel lekker bezig, maar ja, toen gebeurde dit. Ja. Hoe is het kaam dan? Ik ben aan boord voor een Gotting. Hiervoor bij de Rutenwisser. En je kan zien, als je daarbij wil, dan moet je over die stuurstand heen naar beneden. Dus dan heb je een gestrekte arm en dan heb je geen kracht. Dat weer het probleem. Dus op een bepaald moment sloeg de boor vast en draaide mijn pols mee. Oei. Maar het geval dat de helppiep scheef. Dus die had ze waas, die had ze die bezet en die had ze een plaat inzet. Dus dan mag ik weer een paar weken in het doeken en dan hoop ik weer verder kunnen. En dit skipje gaan we ook ophellen en dan rent zo'n motor net 100 punten en dan schuur je alles weer naai en je maakt je alles kleer. En dan rent dat weer mooi en als er haast mooi in de verve zit en dan leidt er weer een oud schip. Wat er zo bij leidt, ja, daar geniet ik van. Dus ik geniet net alleen van varen en mijn vrouw ook, we doen het jaren. Mijn vrouw die skiert het lekker uit mij als ik zelf. En ja, we doen alles te jaren. Ja. Ja. En dat doen we in de hoofdzaak. Dus timmeren en verbouwen en ja, neem maar op. Ik denk dat het rijkdom is dat je ze kennen, je man en vrouw, dat je het samen doet. En dat hebben wij. En we vinden het jaren mooi, we genieten ervan. Als we naar voort zijn, dan genieten we weg. Ja, dat is iets dat is net omschreven, hoe rijkdom dat is. En dan, ja, wij zeggen wel eens van, als wij varen, dan zeggen we wel eens, we zijn miljonairs zonder cent. Ja, nou wat wil je meer? Nou, dit nou, we gaan naar de gezondheid terecht weer. Nou, even de bereik. Ja. Ja. Maar wanneer kun je nou met dit boordje fut aan? Want dat gaat nog wel even wat langer. Nee. Oh. Wij maken die stuurderij klaar. En de koker staat niet in het huis, die staat niet in de garage, die hebben een ijsje aan. Die komt er na een week kijkers hebben erin schouwen. Dus maar we rekenen met de pinkster varen wij. Dan is het nog net ver, maar het maakt het niet uit. We varen en we genieten. Want genieten zit net in een mooi stuk ijzer of een hele mooie grote boot. Genieten zit in jezelf. Je moet even koffie nemen, want anders wordt het Ik koud. zou Het mijn is koffie zonde. even nemen, Ja. als het er gaat. Ja. En anders dan kom ik hier even lekker hangen. En als je het water even over als het aankomt, dan geniet ik. Ja, ik zei altijd dat ik hier ben en ben ik op vakantie. Bakje koffie op thee, Ja. dan wat erbij. Ik hoop dat het mooi waar wordt. Dat gaan we doen. En voorzichtig aan met die arm. Ik doe voorzichtig jongen. Ik heb een goede vrouw die me wel wat aan heeft, dus dat mag goed. Oké. Ja.